We hebben de grootste kolonne ooit op dit moment en dat zijn 55 voertuigen. Ook een mooie mix aan voertuigen. We hebben veel jeeps. Dat is ook traditioneel ook altijd wel een voertuig wat je veel ziet in kolonnes. We hebben GMC's en wat het bijzonder maakt, we hebben ook 2 amfibievoertuigen. Dat zijn 2 ducks. We staan hier in mijn grote hobby. Dit is een auto die ik kan varen. Eigenlijk is het gewoon een boot die rijdt en een auto die vaart. Het is 2 keer niks, maar wel humor. En is ontworpen om de schepen die de man die wou aanmeren met goederen, om die te kunnen lossen. Want er was geen haven, er was geen steiger, er was geen kade, helemaal niks. Dus die schepen gingen verankeren. Deze ducks werden losgelaten in zee en brachten dan de spullen aan wal en gingen leeg terug voor de volgende vracht. Eind 43 zijn de eerste gemaakt en tot aan zo'n beetje begin 45 hebben ze 21.000 gemaakt. Hij moet ook in het water vooruit kunnen. Nou, dus dit is een extra power take-off, een PTO noemen we dat. Of een extra versnellingbak die een schroef aandrijft. En aan het stuur is ook een kabel gekoppeld die het roer bedient. Want een boot heeft een roer nodig om te kunnen zwenken en te kunnen omdraaien. Dus als je rijdt gaat het roer ook draait om. En in het water dan gaat de wiel ook rond. En je zit gewoon achter het stuur. Er verandert eigenlijk niet zoveel. Je hebt een extra pook voor de schroef. En dan gaat het vanzelf. Ja, over waar het ding verschijnt, dan hebben we echt wel bekijks. Ja, het trekt altijd wel de aandacht. Rond de klok van 1:30 gaan de amfibies het water in en zullen die gaan varen in het centrum van Dokkum. Kolonnenrijden is rekening houden met het voertuig wat achter je rijdt. Daar moet je op letten. 20 km per uur. Ik denk dat dat een snelheid is waar de meeste voertuigen gemiddeld mee overweg kunnen. Dit is officieel het nette pak van Amerikaanse officier. En goed, als mijn rang kapitein is en ik vandaag vrijheidsdag dan in het officieel met koortjes en alles erop en eraan. Het is de bedoeling dat wij naar heel wat dorpen ook aandoen en we moeten ook echt op tijd gaan rijden. Wat is er aan de hand? Je stroom maar op gas. Dan ga ik hem op de sinus zetten. Ja. We sturen het dan voor. Ja, waar zie je op? Op oude voertuigen, hè? Dus lege voertuigen. Hè? Op oldtimers, hè? Maar ja, dat wordt het nog wel even. Ze bent een beetje te let, hè? Ja. Ja, loerke. Ja, we doen even geduld. Dat is mooi waar. Mon épicier l'avait gardé dans son comptoir. Le percepteur l'a conservé dans son Je bent wel in volle naadza, hè? Ja, dat mag ik. Maar ik wat liekje, hè? Hoe vaak ben je nou bij zo'n soort evenementen? Nou, we werken een keer 4 per jaar, 3-4 keer. Het is een Dodge Carryall, WC 53. En hij is van 1942. Maar het is eigenlijk een auto die vol een beetje tussen wal en schip, want kost er heel slecht uit en inkomen. Hij hier maar in tagongs door, de kost er slecht uitkomen en inkomen. Van deze door zit een reservewiel. Dus het is net zo'n hele noffelijke auto.